via een gat in het dak in de dief binnenkwam. De eigenaar van de supermarkt en zijn zoon kregen vanmorgen om 4 uur een melding dat het alarm aangiet. Doet ze bij de winkel omkwam wie de inbreker al voort of wie het nog wel even spant. De hele winkel heeft hoop. En alleen we zijn dat er toch nog sloffen sigaretten lijn. Dus die toch ze werk net helemaal aanmaken. Dus misschien is er nog in de winkel. En dan gaan we nog een keer de politie bellen en die is hier toen snel te plaats kwam. Ze bent er het gat heen gekomen en toen hadden ze het raamje eruit halen. Ik ben tussen de computers bezig teruggeroepen. En onder andere hadden ze de laders stikken brutsen. En de postzegels hadden ze mij dan. De politie had nog zacht, maar kon het in een houden. De technische recherche had intussen een onderzoek gedaan. De politie denkt dat het om dieven gaat die het ondervinding hebben met zulke inbraken. Onze ervaring is dat het vaak gaat om mensen die landelijk opereren, dus door het hele land struinen en dan op de wat afgelegene plakken dit door. Dus op het dak klimmen en dan inbreken. De supermarkt wie ik al eens keer de hele dag gewoon open.